Hallo Lien, proficiat met jouw première. Is het wel meegevallen? Ja, ik had enorm veel zin. Ik heb gisteren al een keer gespeeld en ik dacht het is hetzelfde, maar die première geeft toch zo net dat extra rommelken in mijn buik. Maar het is een voorstelling geweest. Het publiek was zalig, de sfeer zat goed, we hadden goed opgewarmd. We waren echt goed op onze kievief om te beginnen. En, is het maar een paar meer? Ja, die vraag heb ik nu al gekregen. Ja, ik vind het heel tof. Het is wel een moeilijke discipline. Alles samen, ik ben natuurlijk een geschoolde actrice. Geen geschoolde zangeres, dus dat was voor mij extra hard werken. Ik zet er voor over, ik zal het zo zeggen. Ja, want vandaag speel jij een liedje. Ja, zal je ook graag Ja, die rol van de sheriff vind ik zo zalig, zo'n power. Ja, dat zou ik zeker ook willen doen. Ik wil alle verschillende gedaantes aannemen, ik vind dat allemaal tof en lekker. Wat er ook mee zit in de sfeer, zeker. Alright, ik hoop dat het top is. Wie weet. Ja, merci. Dank u wel. Hallo Sander, proficiat met de première, dat heb jij goed gedaan. Naast jouw radiowerk, er is nu een tweede musical. Ben je ooit van plan om tv-werk te doen? Ja, sowieso, ik heb net, ben ik nog altijd kei blij en gelukkig. En dat zal ik wel nog even blijven doen ook. Zie wel wat later komt ofzo. Maar ik vind het wel tof om zo van tijd tot tijd nog in een goede stress te zijn voor iets. En dat had ik nu met deze musical wel, omdat dat zo... Dat heb ik gewoon nog niet vaak gedaan, maar dat is wel heel tof nu. Zo nu het gevoel na de première, het was leuk, het was goed, dat geeft zo'n kick of zo. Dus dat wil ik gewoon, ik wil blijven nieuwe dingen doen om dat gevoel nog in mijn leven te houden. En heb je zo'n aantal dingen op je bucketlist staan? Oef. Staan er. Ik heb het onlangs over mijn bucketlist gehad. Ik heb een heel raar ding dat vrij bovenaan op de bucketlist staat. Je mocht niet lachen. Ik wil heel graag een keer mijn videoclip op mijn tv komen. Dus ik wil een keer, dat is nu bucketlist, iets dat erop staat. Gewoon voor de, ja. voor de show. En een artiest in gedachten? Ikzelf? Ja, ik weet niet. Ja, we zien wel. Ooit. Ja, het zou leuk zijn in ieder geval. Dankjewel, Sander. Geen probleem, alstublieft.